Soms zie, lees of hoor je iets op internet waar je heel boos of verdrietig om wordt. De verleiding is dan groot om te gaan haten. Voor je het weet zit je zonder na te denken te schelden, te beledigen, te bedreigen of iemands auteursrechten te schenden. Met zulke haat kreeg ik deze week te maken. Veel jongeren begrijpen niet dat ze met hun haat hun slachtoffer helemaal kapot kunnen maken. Ze snappen helaas ook niet dat het grote gevolgen kan hebben voor hun eigen leven. Vorige week ging de video over het onterecht rapporteren en strijken van kanalen. Deze week gaat het om de gevallen waarin het juist wel terecht is om een video te rapporteren. Dat is bijvoorbeeld het geval als er strafbare feiten worden gepleegd. Je mag iemand niet beledigen, ook niet als je er ik vind voor zet. Artikel 266 Wetboek van Strafrecht belooft tot 3 maanden cel. Als het smaad of laster is, kan je zelfs tot 2 jaar de gevangenis in verdwijnen. Je mag iemand niet bedreigen, ook niet als je er ik hoop of ik wens voor zet. Dat zijn schoolpijnpraatjes. Als iemand door jouw opmerking vreest voor zijn leven, dan belooft artikel 285 Wetboek van Strafrecht dat je tot 4 jaar cel kan krijgen. Je mag iemand auteursrechten niet schenden, ook niet als je het een review noemt. Artikel 31 van de auteurswet belooft tot 6 maanden cel als je het toch doet. Haat is geen mening, maar het is een misdaad. Het is belangrijk om te weten wat toegestaan is. De regels van YouTube zijn vrij streng. Intimidatie, kwetsen en vernederen, kortom cyberpesten, mag niet. Met betrekking tot auteursrechten zeggen de voorwaarden dat je video's niet eens mag downloaden. Je mag dus helemaal niks gebruiken. Juridisch ligt het iets anders. De vrijheid van meningsuiting is heel belangrijk. Je zal niet snel iets verkeerd zeggen, maar als je gaat schelden of woorden als dood of sterf gaat gebruiken, dan is het foute boel. Auteursrecht ligt lastig. Mensen beroepen zich vaak op fair use. Maar fair use is Amerikaans recht. Dat geldt niet in Nederland. Wij hebben het citaatrecht. Toegestaan is een klein citaat, een paar regels tekst, een screenshot of een paar seconden aan video. Het probleem is dat ook hier discussie over ontstaat. Sommige uitgevers sturen al een advocaat op je af als je een screenshot gebruikt. Wel is zeker dat je bijvoorbeeld niet 30 seconden van een video mag gebruiken. Een haatvideo doet vaak van alles fout. Het gaat dan om de combinatie van belediging, haat en auteursrechtsschending. Hoe erger en extremer het is, des te groter is de kans dat mensen achter je aankomen. Kijk, ik ben een volwassen man. Ik doe niet aan kinderachtigheden. Als jij je mening over mij wil geven, prima, ga gerust je gang. Maar je zal begrijpen dat als het echt extreem is en ik er schade van ondervind in mijn familie, mijn vriendenkring of op mijn werk, ik wel moet ingrijpen. Als ik je een verzoek tot verwijdering stuur, dan is er echt wat aan de hand. Dan heb ik schade of ik denk dat jij als hater er schade van gaat ondervinden. Als kind kan je dat niet overzien, maar ik kan dat wel en ik waarschuw je ervoor. En ja, als het extreem is, als er strafbare feiten worden gepleegd of als je scheid hebt aan de wet en gewoon mijn verzoek negeert, dan kan er gerapporteerd worden. Dat is logisch en niet meer dan terecht. Haters zeggen vaak dat je maar moet mailen, dat je een discussie moet voeren, dat je met ze moet skypen. Nee, met alle respect, ik ga als meester in de rechten echt geen discussie voeren met een schooljongen. Jij doet mij iets aan. Ik heb schade. Ik heb hier niet om gevraagd. Nu ik hier tijd en energie in moet steken, bepaal ik wat ik doe. Ik kan een reactie sturen of mailen, maar ik kan ook rapporteren, aangifte doen, je laten dagvaarden of langskomen. Zo gaat het in het echte leven ook. Als jij op straat zomaar een volwassen man gaat uitschelden, krijg je een klap. Zelfs als er geen juridische of fysieke consequenties zijn, dan zijn er wel sociale en maatschappelijke consequenties. Jouw haatvideo wordt door iedereen gezien. Het staat openbaar. Je ouders kunnen het zien en zwaar in de problemen komen. Jullie hebben immers dezelfde achternaam. Je klasgenoten kunnen het zien. Als je geluk hebt, dan word je gesteund. Als je pech hebt, dan word je gepest met een scheldkanonade die je op internet hebt gezet. Je toekomstige vriend of vriendin kan het zien. Dat betekent dat ze misschien een relatie met jou verbreken. Want wie wil er nou omgaan met iemand die loopt te schelden op het internet? Straks ben je klaar met je school. Dan moet je gaan solliciteren. Dan moet je gaan werken. Maar welke werkgever gaat er nou iemand aannemen die scheldend op het internet te zien is? Haat kan hele grote consequenties hebben. Celstraffen, boetes en levenslange problemen in je eigen leven. Dat moet je niet willen. Je kan in 5 minuten tijd je hele leven vergallen. Pas alsjeblieft op. Zie je iets waar je kwaad om wordt, negeer het dan. Negeren is de allerbeste oplossing voor iedereen. Kan je het toch niet naast je neerleggen, zoek dan contact met degene met wie je ruzie hebt. Misschien heb je het gewoon verkeerd begrepen. Vraag altijd toestemming als je inhoud van anderen gaat gebruiken. Dan heb je tenminste de zekerheid dat je kanaal niet gestrikt gaat worden. Ga niet schelden of dreigen. Voor je het weet zeg je iets strafbaars.
Vraag advies aan volwassenen voordat je je video uploadt. Mensen die mij al langer volgen weten dat ik altijd redelijk ben en veel respect heb voor jongeren. Ik reageer op reacties. Ik probeer mensen te helpen. Ik waarschuw. Dat doe ik omdat ik als volwassene kan overzien welke gevolgen gedrag heeft. Helaas zijn er veel haters die denken dat ik vogelvrij ben omdat ik mijn mening geef op het internet. Er zijn haters die tot bezinning komen en dan kan het opgelost worden. Maar er zijn ook haters die altijd maar door blijven gaan. Dat doen ze omdat ze kansloos zijn en niks te verliezen hebben. Maar daarover vertel ik jullie een andere keer.